Den Helder, begin 1940. Hoewel in de rest van de wereld de Tweede Wereldoorlog al was uitgebroken, was er in Den Helder een gevoel van rust en veiligheid. Aan de land- en watergrenzen stonden immers onze soldaten om ons veilig te houden. Zelfs regeringsleiders stelden het volk op de radio gerust. Maakt u zich geen zorgen en gaat u vooral rustig slapen. Tot het moment dat op 10 mei 1940 de Duitsers toch Nederland binnenvallen. In de herfst van 1940 vonden er diverse bombardementen plaats in Den Helder. Later bleek dat de stad, met maar liefst 152 bombardementen, de meest gebombardeerde stad van Nederland zou zijn uit de Tweede Wereldoorlog. Veel van deze bommen vielen op de stad, maar sommige kwamen ook terecht op de Rijkswerf Willemsoord, de Nederlandse marinebasis in Den Helder. Medewerkers sloegen hals over kop op de vlucht, maar niet iedereen slaagde daarin. Totaal kwamen er maar liefst 80 medewerkers van de Rijkswerf om het leven bij deze bombardementen. Een van de medewerkers die er wel in was geslaagd om op tijd weg te vluchten, was Machiel de Waard. Nou, we staan hier op de Rijkswerf in Den Helder, een plek waar de zeilmakerij gevestigd was. Waar mijn vader zijn zeilmakersdiploma heeft behaald en eigenlijk de grondslag voor zijn vakmanschap heeft gelegd. Ik ben Pieter de Waard en ik ben een zoon van Machiel de Waard die hier als zeilmaker op de Rijkswerf zijn jonge jaren heeft gesleten. En later voor zichzelf een tentenfabriek is begonnen. De eerste bombardementen van de Duitsers geweest om deze plek dus te isoleren van de rest van Nederland. Dus er was nogal wat kapotgeschoten van bommen die dus in de stad belanden in Den Helder. Waardoor er vrij veel mensen geëvacueerd werden naar plekken in de kop van Noord-Holland, waaronder mijn vader. Tijdens de oorlog kwam Machiel regelmatig met vrienden bij elkaar om te praten over wat ze zouden doen als de oorlog voorbij zou zijn. Die kwamen 's avonds bij elkaar en toen werden er allemaal wilde ideeën uitgewisseld van als het straks die oorlog voorbij is, wat gaan we dan doen? En uiteindelijk was het idee om een camping te beginnen in de duinen tussen Callantsoog en Petten. Daar had hij al heel snel zijn zinnen op gezet. Nou, dat is eigenlijk het begin van ons kampeerverhaal geworden. Na de oorlog begon Machiel zijn eigen atelier. Voor de Rijkswerf maakte hij van alles dat met een naaimachine in elkaar gezet moest worden. En zo ook. Ja, op een gegeven moment is hij ook tenten gaan maken. Toen kwam de lepelaar in beeld in 1950. Toen was daar natuurlijk behoefte aan om gezinnen onder te brengen. Op de Schagerweg, daar is in de achterkamer, heeft hij op een gegeven moment werktafels gemaakt en een naaimachine neergezet. Daar is hij begonnen. Maar dat was zo beperkt qua ruimte. Dus we zijn in 1950 hier naar dit huis verhuisd. Ik weet dat mijn vader ooit op het Waterlooplein bij een handelaar doek gekocht heeft wat gebruikt was voor de luchtbrug op Berlijn in de tijd. Er waren flinke lappen waar allerlei materiaal in verpakt was. Die lappen die werden dan versneden tot bruikbare stukken om er een tent van te maken. En een van de eerste proefexemplaren is dit tentje. Ja, dit is heel oud. En dit is wel, ik wil niet veel zeggen, maar het zal wel zeker een jaar of 70 oud zijn, denk ik. Zeker. Dan was de onderkant aan de muurtjes werden dan slikrandjes gezet van jute. Die sloeg je dan naar binnen en daar werd een los grondzeiltje opgelegd. En die prikte je met een paar pennetjes vast. Maar daar kon het water natuurlijk gewoon doorheen spoelen. En zo'n ingang werd vaak gedaan met een touwsluiting. Met deze ringetjes en daar werden touwlussen doorheen gehaald en dan sloot je je tent. Het was heel beperkt voor mensen die bijvoorbeeld op de fiets met de fietstassen die vader de Waard ook maakte. Dan werd zo'n tentje achter op de fiets gebonden en dan gingen die jongelui naar de Ardennen of naar Zuid-Limburg hier vandaan op de fiets. Dan hoopte je dat ze op tijd terug waren, dat de volgende ermee weg kon. Er was een komen en gaan van mensen die hun spullen kwamen ruilen. Ja, dat was heel apart. We hadden hier bijvoorbeeld het werkplaatsje achter het huis.
Dat was maar beperkt, dus op een gegeven moment kwam er een opdracht van de Rijkswerf. En toen werd er een Amerikaanse legertent achter in de tuin gezet. En daar werden ook werkzaamheden in verricht. Dus heel prematuur allemaal, maar hier is eigenlijk in de beginjaren de basis gelegd om de tenten te maken die later redelijk bekend zijn geworden.